60 praalwagens reden vandaag door de straten van Ter Apel en meer dan 4000 bezoekers stonden langs de kant. In Kloosterwieken wordt dit jaar voor de 48ste keer uitbundig carnaval gevierd. Carnavalsvereniging de Kloosterwiekers zegt de grootste carnavalsoptocht van het noorden te hebben. Veel mensen hebben dan ook maandenlang aan de praalwagens gewerkt. Voorafgaand aan de optocht bezoeken de Kloosterwiekers op donderdag chronisch zieken en mensen van 80 jaar en ouder. Morgen worden de prijswinnaars van de optocht bekendgemaakt.